Hallo mensen, welkom bij aflevering 3 van Road to Chelsea. En deze keer met een gewone intro. En wacht eens eventjes. Wat is dat geluid op de achtergrond? Dat ken ik niet. Oh nee! Een gewone intro? Dat is onmogelijk! Nou, ik zei het eigenlijk net al, maar welkom bij aflevering 3 van Road to Chelsea. En voordat we aan deze aflevering beginnen, wil ik jullie allemaal bedanken voor de 170 likes die we op aflevering 2 hebben gekregen. De support is echt fantastisch tot nu toe, dus als we op deze aflevering weer rond de 100 of misschien zelfs 120 likes kunnen halen, zou dat helemaal fantastisch zijn. Maar we beginnen deze aflevering met echt een lompe tackle. Wat ging er in godsnaam in het hoofd van mijn tegenstander om? Want ja, de Bruyne schoot zo'n kleine Belg. Ja, de breek wel gewoon zijn benen. Nou nee, want de scheids geeft voor de penalty. Badi neemt hem en Badi scoort hem ook om de eerste goal in deze aflevering te scoren. En geloof mij maar dat we nog een hele hoop zullen volgen, want deze komende wedstrijden waren best wel monsterscores. Maar dat zullen we zo wel zien. Hier scoort wij een Zwedert vanwege dus die tackle, want je kan niet zomaar mijn spelers proberen te blesseren, want wie weet kost wel 400 tot 500 coins. Ja, we leven momenteel in skere tijden met de economische crisis. Don't blame me. Maar Demba gaat het gewoon verder met de 3-0 te scoren en hij gaat het daarna zelfs nog erger maken. Mooie 1-2 met mijn medespeler Ruben, die eigenlijk niets anders kan behalve een beetje paas en een beetje kop. Maar deze gaf hij toch wel mooi aan op Ba en hij maakt de actie uiteindelijk zelf af door hier de 4-0 te scoren. Dat was ook zijn hat-trick al, dus alweer een hat-trick op het lijstje van Demba Ba, die hem echt gewoon aan het beest is in mijn team. Ik bedoel, Baba Black Sheep wordt eigenlijk gewoon een dikke hit, alleen maar door mij omdat ik het zo van het adverteren ben. Maar hier Marco van Ginkel, die geeft hem weer aan en hij schiet hem via de keeper erin om de 5-0 te scoren. Dit was heel slecht ingeschoten van Ruben, een beetje vergelijkbaar met Matas, die ook voor geen meter kan schieten. Ja, ik spreek gewoon haat over een mede-PSV'er. Dat is terzijde, hij weet hier wel te scoren in de rebound. En Marco van Ginkel maakt het hier nog erger van mijn tegenstander er in de 25e minuut nog een keer te scoren. En ten slotte ging deze tegenstander ook een rage quit. Dus dat is het einde van deze wedstrijd. 7-0 overwinning. Echt een prachtig resultaat tegen Kettering. Die toch wel iets beter zijn best moet gaan doen als hij het iets verder wil schoppen in deze divisies. En ik moet ondertussen nog eenmaal winnen om te promoveren en champions te zijn in deze divisie. En als we champions zijn, dan hebben we weer iets van 3.000 tot 4.000 coins erbij. En daarvan kunnen we natuurlijk een nieuwe speler kopen. En ik denk dat jullie allemaal wel kunnen raden welke speler ik ga kopen. Als je het nog niet weet, ja, dan zul je nog etje paar minuten verder moeten kijken. Ik ben ook best wel blij, ik weet niet of je het al kan horen aan mijn stem, maar dat is dus omdat Call of Duty Ghosts vandaag uit is. En ik ben niet blij omdat ik net Call of Duty Ghosts heb, maar ik ben juist blij dat ik het niet heb. Want Call of Duty is naar mijn mening eigenlijk gewoon steeds de recyclede zooi, dus ik koop het niet meer. Dus laat maar in de reacties weten of jullie Call of Duty Ghosts hebben gekocht en als jullie het hebben, wat jullie ervan vinden. Of dat jullie in plaats daarvan voor Battlefield zijn gegaan of gewoon wachten tot de volgende generatie van consoles en dus geen van beide hebben. Laat maar gewoon de reacties achter en dan ga ik er ook een beetje doorheen lezen en misschien zelfs een beetje reageren en een discussie aangaan met jullie. Maar in ieder geval, we gaan gewoon verder. Ondertussen staan we alweer 3-0 voor. We zijn deze tegenstander best wel aan het vernederen. Dit was best wel een mooie omhaal van Kevin De Bruyne. Ook al was het redelijk op een open doel. Mijn keeper of zijn keeper was een beetje stom aan doen. En bij deze goal ga ik niet eens de Demba Ba muziek doen. Want dit is gewoon dikke derp. Maar het is wel 5-0 en dus een paar extra coins. Want ik weet niet of dat een stage is in deze FIFA. Maar in FIFA 11, 10, 12 en 13 was het zo dat des te meer goals je scoorde, des te meer coins je kreeg. Waarschijnlijk zal het dus ook wel zijn in FIFA 14. En anders zal iemand in de reacties wel eventjes zeggen dat het niet meer zo is. En dan zal ik dat soort stomme dingen nooit meer zeggen in de commentary. Maar we hebben dus de trophy gewonnen. We are the champions hoor in de achtergrond. En daar ben ik dus wel blij mee. Dus extra coins. En dat betekent dat wij Fernando Torres gaan kopen, El Nino van Chelsea. Ik bedoel, hij is geboren en getogen in Atletico Madrid. En dan bedoel ik natuurlijk als zijn spelercarrière. Hij is daarna echt opgegroeid in Liverpool, waar hij echt een beest was. In FIFA 2009 was hij niet te stoppen. En in FIFA 10 had hij echt een monsterkaart. En bij Chelsea is hij een stuk minder geworden. Ik bedoel, de misses die hij heeft gemaakt en sommige andere acties die hij heeft gefaald zijn echt schandalig. Maar hij heeft nog steeds, hij is een beetje zijn vorm terug aan het pakken. Hij scoort zo nu en dan wel een paar keer. En hij is nu momenteel 2 omhoog in head-to-head. Dus momenteel komt hij wel een klein beetje terug. Maar hij is niet meer zo, hij zal waarschijnlijk nooit meer terugkomen in zijn oude Liverpool. Voor hem. Maar in Ultimate Team is hij nu steeds best wel goed. Ook al heeft hij wel een beetje pace verloren. Want in FIFA 10 had hij 93 pace. En nu rond de 78 of zo. Dat is best wel een groot verschil. Het lijkt net alsof hij een halve been heeft verloren. Maar hij scoort hij wel de 2-0. Dus hij scoort meteen zijn debuut. En dat is altijd mooi om te zien dat de speler meteen goed in mijn team kan meewerken. Dan krijgt hij wel één goaltje terug vanuit een mooie corner. Maar zoals wij Brabanders altijd zeggen, waarschijnlijk in heel Nederland. Een koekje van eigen deeg. Dus wij scoren hier ook uit de corner. En voor hem is het zelfs een eigen goal. Dus dat is dubbel erg. Maar we gaan gewoon verder met de nieuwe Baba Black Sheep. Want hij finest hem gewoon in de diepe rechteronderhoek. Onhopen voor de keeper die aan het uitkomen was. En hierna volgt nog één tegengoal van hem. Een heel mooie tegengoal van Inler. Die hem heel mooi in de rechterkruising schiet. En die was natuurlijk onhopen voor mijn keeper. Aangezien hij nog steeds zilver is en op de 3 chemistry zit. Maar dit is het einde van de aflevering. Dus hij is redelijk kort, maar nogmaals omdat ik een beetje met de tijd zit. En ik hoop dat jullie deze aflevering leuk vonden. Vergeet natuurlijk niet de video te liken, abonneer als je niet geabonneerd bent en word lid van de Hezenaren. Je kan me altijd volgen op Twitter, links in de beschrijving staan. En dan tot de volgende keer en zoals ze Brabant zeggen, houdoe en vergeet natuurlijk niet altijd de champion te zijn.